Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Waarom is Rusland in Oost-Oekraïne zo sterk? Nou, het feit is, ze zijn niet zo sterk, maar ze hebben een strategie die werkt. Kwantiteit is in zekere zin ook kwaliteit, is een uitspraak die ooit iemand deed. En ja, dat is in dit geval ook het geval. Wat de Russen doen, bij Pokrovsk hebben ze 32 keer in één dag een aanval uitgevoerd. Dus de ene aanval is nog niet voorbij en de andere komt. En het zijn geen honderden mensen die aanvallen, maar het zijn 3 voertuigen, dan weer 10 soldaten, dan weer 4 mensen op motoren. Het gaat maar door. En wat de Oekraïners dan hebben, is het feit dat iedere aanval kost hun in ieder geval munitie. Hun positie wordt zichtbaar. Dan gaan er ook beschietingen komen van Rusland op die posities. Oekraïners verliezen mensen, moeten soms de posities dan verlaten. Ja, en dan is er weer een veld verloren. En dan moet je alles weer opnieuw organiseren. En iedere keer als je als soldaat een stap terug moet zetten, laat je spullen achter. Dus ja, je verliest iedere keer toch wat munitie, soms een wapen, je spullen als je slaapgerei en dergelijke als je niet op tijd weg kan komen. En dat is dus heel vervelend. En wat je nu ziet in Oost-Oekraïne is dat de Oekraïners het verband in hun pelotons en hun eenheden beginnen te verliezen. Als je als eenheid meer dan 20% van je mensen verliest, dan verlies je ook het stukje eenheid. En dan is dus zo'n groep soldaten minder waard. En dan gaat dus die kwantiteit is ook kwaliteit van de Russen gelden. Het feit dat die Russen maar komen met een hele simpele opzet. Je moet daarheen en kijk maar hoe ver je komt. Het is de bedoeling dat je omkomt, na jou komt de volgende golf. Als je daar maar soldaten voor kan vinden, en dat vinden ze, ja, dan werkt dat dus op die manier. Totdat je natuurlijk op een gegeven moment wel door je soldaten bent, of de soldaten zeggen van, nou, nu niet meer. Dat is dan eventjes het punt van, ja, waar kom je op uit? Want dit kost gigantisch veel. Het is niet zo dat alle soldaten bij de aanvallen omkomen, maar regelmatig verliezen de Russen meer dan de helft van de soldaten die ze bij zo'n aanval inzetten. Die soldaten blijven, als ze dan nog niet gewond of dood zijn, blijven daar. De volgende golf komt tot in ieder geval daar waar die soldaten zijn en gaan proberen om dan weer verder te komen. En die soldaten die daar nog liggen worden dan ook gedwongen om weer verder te gaan. En zo zie je dat die tweede golf eigenlijk op dat punt waar die soldaten van de eerste golf zijn gebleven, even sterk is als waar de eerste golf begon. Want ze zijn de helft van de mensen kwijt, maar de helft van de vorige golf is er nog. En eigenlijk heb je op die nieuwe positie weer een volledige hoeveelheid mensen die niet als eenheid functioneren, maar ze hebben maar één doel: je moet naar voren. En dat is het enige wat je doet. En al lok je alleen maar vuur uit, dat is al voldoende. Dan hebben de Russen daar al iets mee gewonnen. Iedere meter, iedere paar meter die je wint, is weer een winst voor de volgende golf. En ja, die strategie die werkt dus nog steeds. Maar de vraag is uiteraard, hoe lang kan je dat volhouden? En voor Oekraïne is het heel vervelend dat je daar ongelooflijk veel munitie moet hebben. Iedere keer moet je toch met je soldaten iets terug. Dat is logistiek een enorm probleem om dat te doen. En ja, uiteindelijk is het doel van Oekraïne om dan, als die Russen verzwakt zijn, want dit verzwakt uiteraard wel de Russen, om dan een tegenaanval te doen. En de opperbevelhebber van Oekraïne heeft al gezegd van ja, die gaat er komen. Nou is er alleen de vraag waar en wanneer. Nou, dat weten we dus niet. Dus is het voor iedereen afwachten. Maar de situatie in Oost-Oekraïne is op dit moment in ieder geval niet goed en niet leuk. En ja, het is gewoon pijnlijk wat ze daar nu aan het verliezen zijn. Want het gaat om veel kilometers. Want de Russen die hebben dan zo'n strategie dat ze van 2 kanten komen. Zaakje dan proberen te omsingelen. En dan, ja, dan moeten die Oekraïners binnen die omsingeling zien weg te komen. Ja, en dan is eigenlijk een heel stuk grond weer verloren gegaan. Waarbij ze eigenlijk alleen maar aan die zijkanten ervoor hebben hoeven te vechten. En ja, die situatie die is eigenlijk ontstaan door Avdiivka. En Avdiivka is ontstaan omdat Amerika op dat moment geen munitie leverde en Europa het niet kon leveren. Dus ja, dat is eigenlijk het probleem geweest toen Avdiivka viel. Ja, toen is het voor de Russen een heel gunstige situatie geworden. Daar heeft Oekraïne nog niet het juiste antwoord op gevonden. Avdiivka was eigenlijk een situatie waarbij ze zo'n 8 jaar de tijd hadden om de zaak daar goed neer te zetten. Om de verdediging perfect neer te zetten. Daarom was Avdiivka ook al die tijd niet gevallen. Maar omdat ze op een gegeven moment gewoon helemaal geen munitie meer hadden, is het gevallen.
Ja, en zo'n situatie, zo'n mooie verdediging, die krijg je niet op één dag of eventjes van de een op de andere dag. Daar heb je gewoon veel tijd voor nodig. Er moet over nagedacht worden. En dat is er nu dus gewoon niet. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Het is wachten op de tegenaanval van Oekraïne, wanneer die dan ook maar komt. Die kan niet komen trouwens van de soldaten die daar nu liggen. Die moet komen van nieuwe eenheden. En die nieuwe eenheden moeten voorzien zijn van nieuw materieel wat uit het westen is gekomen. Dat is nu aan het gebeuren. Dan is het dus inderdaad de vraag, wanneer gebeurt het. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.